Speel ook dit jubileumseizoen mee met Wie is de Mol. Download de vernieuwde app en daag je vrienden uit in een pool. Voorspel en win. Hey, Bo. Wat had ik graag in jouw schoenen gestaan. Maar ik weet inmiddels ook dat de jacht op de mol de mooiste reis is die ik ooit heb gemaakt. Ik kan je 1 tip geven. Pas op, ik zal de hele tijd naar je kijken en je te observeren. Wie is de mol is begonnen. Here we go. Rij vooruit, ga vooruit, maar blik terug. Vooruit, maar blik terug. Ja, kom terug. Je komt hem. Ja, je komt terug. Zo. Ja, dat is mooi. Beste Mol, mensen vinden mij altijd verdacht. Wat dat betreft kan ik misschien wat wind uit je zeilen halen. Kunnen we elkaar helpen dus. Mol, ik zie je over 2 weken. Toen zag ik de achterkant van mijn bord. Toen dacht ik, blik terug. Oh, ik moet vast op dat bord kijken, dus inderdaad. En ik stopte en ik blikte terug. Het. En daar stond heel veel tekst op, maar in een soort geheimtaal. Zo gek. Hi Mol, ik ben van plan om jou in dit land van spaghetti en provolone zo in je kleine bruine nekvelletje te pakken. Tot in de finale. Kleine, bruine, slechtziende rakker. Dit bochtige weggetje, omgeven door Cyprussen, leidt naar dorpje Monticello. Een aantal medikandidaten is daar al. Terwijl jij geniet van het uitzicht kun je hem alvast vragen op zoek te gaan naar zichzelf. Ik weet het echt niet. Lieve Mol, ik zal je in dit spel beschouwen als een soort gaslek. Ik hoor je niet, ik zie je niet en ik weet ook dat je levensgevaarlijk bent. Hou jij je maar van de domme. Ik zal goed om me heen blijven kijken. En ik ga proberen om mijn eigen record te verbreken. Ga vooruit, maar blik terug. Ga vooruit, maar blik terug. Ga vooruit, maar blik terug. La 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 cha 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 la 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 la. Soldi, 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 tanti soldi, beati siano i soldi, i bene amati soldi perché chi ha tanti soldi vive come un pascià e a piedi
staat Bellevue in Verden, een streek in Toscane die bestaat uit een heuvellandschap ten zuiden van China. China. Die hebben jullie 11 uur tot 11 uur de tijd. Lieve Mol, enorm veel bewondering heb ik voor je om uitgerekend dit seizoen deze rol op je te durven nemen. Misschien ook wel daarom, als je je hart eens wil luchten, je mag me altijd komen opzoeken. Hallo! Dag lieve Mol. Ik zal er alles aan doen om het je zo moeilijk mogelijk te maken. En ik? Ja, ik ga de lieveling van de groep worden. Succes! Je zult het nodig hebben. Heb je enig idee wat ze moeten doen? Ik heb geen idee. Maar hoe kom jij hier dan? Ik ben gewoon komen lopen. Oh, en moeten we nou doorlopen? Heb jij ook een telefoon? Ja? Ben je al gebeld? Nee. Moeten we de anderen zoeken? Ik denk dat dat wel de bottomline is van dit spel. Is er iemand? Nee, de All-Stars. Zo, dus jij denkt ons te slim af te zijn. Oud-kandidaten die door de wol geverfd zijn en geen 2 keer dezelfde fouten zullen maken. Ik heb jou door, Mol. Waar zijn jullie? Joehoe! Oh, dat is een goeie. Ja, Tina! Hallo! Ja, jongens, ik ben net begonnen. Ja, wij ook. Oh? Wat? Hebben jullie een bericht Jij hebt gehad? een telefoon ook. Welk ik heb een telefoon. telefoonnummertje ben jij? Het is 2. 4. 3. Wat is dat voor nummer? 3471573 Moet dat bellen? Beste Mol, voel je de druk van het grote geheim dat je met je meedraagt? Ik weet niet wie je bent. Nog niet. Maar ik ga je wel vinden. Misschien zie ik direct in je ogen wie je bent. Even kijken. Dit bochtige weggetje, omgeven door cipressen, leidt naar het dorpje Monticello. Ik zie een splitsing. Als jij die pakt, Tina die, ik die en dat we hier weer meeten. Ja. Ja, ik kijk gewoon erin kijken, hè? Ja. In de straat. We wisten natuurlijk ook, er zijn nog andere mensen waarvan wij niet weten wie het is. We moeten de andere deelnemers gaan zoeken. Op het dorpsplein moeten jullie door zelfreflectie samen in zicht komen. Dat levert €1000 op voor de pot. Wauw. Je moet op zoek naar jezelf en naar diegene waarin je denkt jezelf te zien. Buongiorno! Hallo? Tina! Ja! Kom eens. Heb je een joker? Nee, maar wel iets, een spiegel. Waar iets opgeschreven staat. Tot in de finale, bruine, slechtziende rakker. Oké, waar is Nicky nou? Nicky! Ja, hey! Ik hoorde een geluid en ik liep erop af en daar stond Nicky. Maar wat waren die anderen aan het doen dan? Helemaal niks. We gingen gewoon lopen en toen kwamen we elkaar tegen. Ja. Ik leef mijn droom. Lief Molletje, in een extra reeks ga jij geschiedenis schrijven. Maar dit gaat een heel moeilijk jaar worden. We gaan je ontmaskeren, dus doe geen oog dicht. Hey! Nicky en ik lopen verder en daar komen we Jeroen en Tina tegen. Jullie hebben die kant gehad. Ik ben daar helemaal niet geweest. Nou, dan moeten we dat misschien toch nog even doen. Eens? Stilstaan levert niks op, dus ik zou zeggen, let's do something. Beste Mol, wat ben jij tegelijkertijd toch een geluks- en pechvogel. Aan de ene kant geluk dat je alles al weet. Aan de andere kant de pech dat jij de andere deelnemers keihard in hun gezicht moet bedriegen. Trust
nobody. Kijk, en hier is dus een spiegel. Deze spiegel die op zich ook fijn is voor de haardracht. Sir, what does that mean? Maar lieverd, het is Nederlands. Oh. Hey, Patrick. Hey. Loop jij alleen? Ja. Wat ben je aan het doen? Geen idee. Ik wacht tot iemand mij belt. En opeens zag ik daar Peggy en Jeroen. Maar zij hadden ook eigenlijk geen idee. En ik voelde al een bepaalde spanning. Dat je denkt, ja, die telefoon. Er is een spiegel en daar staat op: kan niet wachten je te zien. Bruin, slechtziende rakker. Op een gegeven moment staan we met 5 bij elkaar. En we horen tring, tring. Oh, hey. Hallo? Hallo? Ja? Spreek ik met Rick van der Westerlaken bij any chance? Absoluut niet, al zijn we wel dezelfde lengte. Horus, kom in! Yay! Bellissimo, perfecto. Bueno? Of is dat Spaans? Wacht even, ik moet even wat vragen. Nou, ik geniet van het uitzicht. Kan ik alvast vragen aan jullie om op zoek te gaan naar jezelf? Nee, nou wat? Naar jezelf. Dit lees je voor van een plaatje, hè, Horus? Dit lees ik voor van een bord. Ik lees hem nu helemaal, want ik heb maar de helft voorgelezen. Dit, bochtige weg. Ja, super deluxe. Nou weet je, dan krijg je me wel op niet. Ik denk dat dat een cellar is. Ik heb iets gevonden. Oh. Ik ga proberen mijn eigen record te verbreken. Als? Dit is een quote. Dit is een quote. Dus ik denk dat dit naar iemand die leidt. ene spiegel moet. Maar heeft iemand deze quote gezegd? Want als iemand gezegd van ik ga mijn record Of is het uit een oud verbreken. seizoen of zo? Ik kom op een gegeven moment aanrijden bij de poort. De enige toegangspoort tot het dorpje. Daar heb ik mijn autootje geparkeerd. En ik ben het dorpje ingelopen. Oké, kom, we gaan hem even daarheen brengen. Maar in elke hoek moet je dus... Ellie! Ik zag eigenlijk heel snel de andere 5 staan. En ik zag Nicky daar met een grote spiegel. Ellie, heb je een spiegel gevonden? Nee. Oh, dat is niet goed. Was jij in je eentje of wat? Hallo? Ik was hier met de auto naartoe. Heb je een telefoon, Ellie Lust? Wat leuk. Ik heb geen telefoon. Ik heb wel wat borden onderweg gezien, iets met zelfreflectie. Oh, hier is een spiegel. En hier is die andere. Aan elke kant 1. Er staat op dat plein waar we net waren toch een stellage? Welke stellage? Er staat een stellage. Bij die kerk daar. Ja, zeg dat dan. Die moeten daarheen. Nou, kom. Ja, hier zijn we bij Montauk, maar dan moeten we bij de poort zijn. We hebben er 10 nodig. Dit komt uit de brieven die we hebben moeten schrijven voor de mol. Dat zou heel goed kunnen. We hebben allemaal een brief voor de mol geschreven, toch? Ah, dus het op zoek gaan naar jezelf is de quote van jezelf in die spiegel. Ik heb echt weer veel te langzaam gereden. Hoe is het? Oh, jongens. Tigo! Nee! Op een gegeven moment, om de 3-4 minuten kwam er een andere kandidaat binnenlopen. Ron is erbij, ik zag Tigo, Natja. Waar komen deze mensen nou allemaal vandaan? Nou, dat was eigenlijk ook wel gewoon weer even een heel klein feestje om die mensen te zien. Maar je zit ook in een opdracht, hè? Je moet ook iets doen. Die ploeg die loopt hier al een uur rond. Ik heb nog maar 2 spiegels gevonden. Ja, jongens, we kunnen hier wel blijven praten met z'n allen en picknick houden, maar er moet gezocht worden. Ja, we moeten nu gewoon spiegels gaan doen. Spiegeltje, spiegeltje aan de wand. Wat heb jij tegen de mol in de brief gezegd? Nou jeetje, dat is een heel A4'tje. Ik weet niet wat ik allemaal heb gezegd. Oh, ja, kijk, hier. Ja, hier, kijk. Toen heb ik inderdaad een spiegel gevonden. Best een beetje trots op. En kijk eens, hij heeft iets bij zich. Ja, eigenlijk een kwestie van goed zoeken. Dit is Horus, toch? Trust nobody.
Misschien direct red in je ogen wie je bent. Dat heb ik niet gezegd. Kijk maar eens aan. Toting. Horatio! Hoi. Op een gegeven moment komen we allemaal samen. We hebben 4 spiegels. We moeten er nog 6 vinden. Dus het beste wat we kunnen doen is verdelen. Wacht even, dit is zij gaan zo, zij gaan zo. 2 die kant, 1 die kant op. En ik dacht, met wie kan je het beste dingen op gaan sporen dan met de politieagent? Zullen we hem een beetje deze kant op bewegen? Want het is wel goed als er iets van systeem in zit. Een spiegel! Yes. Nou, is zo, die zijn moeilijk te zien, joh. Zullen we even doorlopen? Wat staat erop? Wat had ik graag in jouw schoenen gestaan? Wat goed dat je die zag. Ik zag hem in de reflectie helemaal niet. Nee, dacht ik al. Hey, een spiegel. We take in the mirror. Kijk, dit is puntenscore, jongens. Oh, buongiorno. Sabe a donde es una espejo? Non sento con le orecchie. Ah, oh. Scende giù. Ja, felicita. Buongiorno. Is hij jarig? Sí, ja, pero... Maar die mevrouw is natuurlijk Ja, daar heb je wat aangehad. Dan komt ze naar beneden en dat duurt heel lang. Nee, maar dan lopen we gewoon weg, kom. Kom. Hoeft niemand te weten. Ja. Wat staat er? Ik leef mijn droom. Ik leef mijn droom. Ben jij dat? Ik heb ook niet gezegd. Ik ook niet. Ik weet sowieso niet meer wat ik heb gezegd. Maar herken jij jezelf in een van de uitspraken? Misschien zie ik je niet. Nee, volgens mij nog niet. Oké. Hoe vind je mijn speurwerk tot nu toe? Ja, goed. Ik vind jou een echte speurneus. Ja! Wel? Wat cool. Ik heb jou door, man. Maar ik herken nog geen quotes hierin. Kom, we gaan verder zoeken, Nicky. Hoe zeg je spiegel in het Italiaans? Mirori. Kom eens hier. Kan een dame toch niet... Gaat mij ook een keer wat dragen. Oké. Draag jij de verantwoordelijkheid nu? Hé, maar zie je, boven, hè? Je moet ook omhoog kijken. Ja, heel goed. Vond ik een hele goede vinger. Wij waren zeker een goed team. We waren Starsky en Hutch voor de oudere kijkers. Patrick, hoeveel staan er nu? We hebben er nu nog 8. Er staan er 8. Ja, jij bent er nog één. Dus nog 1. Nog eentje. Oké. We doen even koffie. En hoeveel tijd hebben we nog? Ja. Hallo? Oh, Mirori, waar ben je dan? Lukt het nog? Moet ik een taxi bellen? Ik dacht op mijn takelwagen. Mol, ik zie je over 2 weken. Het zijn dus al 3 spiegels door ons gevonden. Ja. Grappig. Je moet altijd met de politieagent meegaan. Wij vonden er 3, waar andere koppeltjes er 0 vonden en sommige koppeltjes er 1 of 2. Maar niemand. Hebben! Goed dat jullie ook lekker zoeken, Fijn dat jongens. jullie zo actief we komen net uit de kerk. We komen net Hallo. uit de kerk. Iedereen is al in de kerk De kerk is geweest. al 16 keer doorzocht. Maar als jullie even de rest bij elkaar kunnen halen, want dat hebben ze nu al. Ja. Jongens! We hebben hem! Alle spiegels zijn compleet. €1000 in de pocket. Maar we kunnen nog extra geld verdienen. €1000. Als we allemaal bij onze eigen tekst staan. Zoek een tekst die je leuk vindt. Ik weet wat ik ben. Deze. Ja. Precies. Trust nobody. Ik heb de Nou, mijne. dan doe ik deze. Ik heb de het mijne. door, mooi. Heb jij hem? Ben je al? Ik weet het niet zeker. Wat ben je stil, Ellie? Ik sta te Je mag kijken, een keer jongens. zoeken wie ik ben. Zeker. Ik was echt alle zinnetjes aan het afgaan. Dit kan ik zijn. Nee, dit ben ik niet. Maar iemand weet toch wel dat Leef die, mijn dit die droom. bruine slechtziende rakker heeft geschreven? Maar luister, ga jij de kolven? Heb je het ooit gezegd? Ik ga met de kolven. Nee, ja, ik weet niet, maar die zeggen mij echt niks. Die denk ik wel, ja. Ik heb werkelijk geen idee wat er op mijn spiegel stond. Kies er één uit. Kies er één uit. Waarvan je echt... Ik kies het beste deze. Ik gevoel voel Ja, me maar hier ik best bij. Ja. Die rakker. Ja? Ik ben echt En mag ik dan direct aan jou? Of- Nee, maar dat sta ik. Ja, maar Maar welke blijft er dan over? Ik vond het een beetje raar dat echt werkelijk niemand zijn eigen quote herkende. Ik sta niet goed. Jij staat niet. Maar ik word daar weggegooid. Zullen we Dus, eerst een foto ja, maken? Maak gewoon sowieso een nieuwe foto. Oké, jongens. foto. Kijk jezelf ook goed. Oké. Ik denk dat we niks meer kunnen doen dan dit. Daar is die. Welkom in Italië. En welkom terug in Wie is de Mol? Jullie bleven hier in Toscane je eigen renaissance. Jullie mogen weer kandidaat zijn. Zo. Yes!
Maar één van jullie is terug. Als mol. Bij deze eerste opdracht moesten jullie een groepsportret maken op het dorpsplein via de spiegels. Die foto is gelukt. Daarmee hebben jullie €1000 verdiend. Wauw. Kaching. Maar er zat nog een tweede deel van de opdracht. En dat was dat je bij je juiste spiegel moest staan. Helaas, dat niet. Maar €1000, mooi begin, toch? Patrick. Ja? Kom maar halen. Oh, nou, wat een heerlijkheid. Lekker dan. Daar is ja. het. Jij Alsjeblieft. Lekker. Jij hebt je portefeuille. Oké. Tot later. Tot later. Tot later. Dag, Rick. Het is bekend wie de kandidaten zijn van dit extra seizoen van Wie is de Mol. Ze zijn heel toepasselijk in Toscane. Hier ligt de oorsprong van de Renaissance, wat letterlijk wedergeboorte betekent. De ideale regio om met de wetenschap van toen opnieuw jacht te maken op de mol. Het avontuur begint in Val d'Orcia, een streek in Midden-Italië. Een heuvellandschap ten zuiden van Siena, met op de toppen pittoreske dorpjes. De middeleeuwse kastelen, uitgestrekte wijngaarden en cipressen maken het een geliefd landschap dat vaak terugkomt in schilderijen uit de Renaissance. Onderweg proberen de kandidaten met opdrachten geld te verdienen voor de pot. Maar opnieuw is in hun midden die ene tegenstander. Die probeert ongemerkt de boel te saboteren, zodat de winst zo laag mogelijk blijft. De uiteindelijke opbrengst is voor de kandidaat die aan het einde van de reis het antwoord weet op die ene vraag. Wie is de mol? Welkom terug in Wie is de Mol. Jongens, mag ik even een toast uitbrengen op het feit dat we hier met z'n allen vanavond op een terrasje zitten? Proost, jongens. Salut. Wat een hele mooie tijd. Salut. En dan gebeurt het weer. Hup, gedachten weg, want het is heel leuk, maar we zijn wel een spel aan het spelen. Hé, Patrick. Waarom ben jij eigenlijk penningmeester? Dat mag je zo meteen aan Rick vragen. Ja. Hij ving er wel heel gretig op in. Ja. Ja, wat had ik dan moeten doen? Laat me zitten. Ga ik niet doen. Ik doe het niet. Ik kan het niet doen. Nee, wat is er onzin? Ja, moet ik dan nog helemaal met elkaar gaan overleggen? Oh ja, vind je dit doen dat ik ga lopen? Ja, nee. Maar we kunnen dit een keer weer in de discussie... Is iemand anders niet graag zo willen? Ik zou het wel willen doen, ja. Waarom? Omdat ik heel goed met geld om kan gaan. Ik denk omdat wij allemaal al de ervaring hebben van het mee mogen doen met Wie is de Mol, dat iedereen wel weet van, aha, dat is een hele belangrijke sleutelpositie. Dus die sta ik niet zomaar af. En als dan iemand hem zomaar in de schoot geworpen krijgt, dan wil je wel weten hoe dat zit. Goedenavond, Rick. Goedenavond. We wisten dat er een addertje onder het gras zat.
Hebben jullie al een penningmeester? Ja, ben ik. Daar had ik toch een fijn gevoel voor, hè, vanochtend. Ja. Ik wil dat jij 2 kandidaten aanwijst die graag veel geld voor de pot willen verdienen. Nou, dan ga ik toch voor Ellie. Ik denk dat iedereen aan tafel meteen voor Ellie zou gaan. Want iedereen vertrouwt Ellie of zo. En dat vind ik dan weer meteen heel interessant. Dus toen dacht ik, ja, wie geef ik die andere de taak? Toen dacht ik, ja, ga ik dat aan iemand anders geven? Of ga ik eens even kijken wat dat inhoudt en dat ik mezelf gewoon die taak geef? Ja, dan ga ik. Dan gaan ik en Ellie. Jij zelf? Oké. Ja. Dan mogen jullie 2 jezelf afzonderen daar achter op het terras. Zo, leuk. Ik weet niet of ik er per se heel blij mee was meteen met die uitzonderingspositie. Want dan ben ik samen met Patrick, maar zie ik de andere 8 natuurlijk niet. Dus ik vond het eigenlijk wel spannend. Ik wil echt geld verdienen, toch? Ja, zeker. Ja. We gaan ons best doen. Ja. Ik wil dat jullie een lijst maken met veel voorkomende Italiaanse voornamen. Veel voorkomende Italiaanse. Papier, stift, succes. Giacomo. Goed. Zeg het maar. Mario. Stefano. Eduardo. Maurizio. Pedro. Antonio. Iedereen wist heel veel namen. Luciano, Mario, David, Eros. Rosanna. Mannennamen, toch? Nee, namen, voornamen. Gewoon voornamen. Alleen maar mannennamen of vrouwennamen? Mannen. Mannennamen. Nee, dat heeft hij niet gezegd. Jawel. Nee. Wij zijn Ik heb dat nooit gehoord. Ik heb Rick het nooit horen hebben over alleen maar mannelijke voornamen. Maar aan tafel wist iedereen zeker, nee, het zijn alleen maar mannelijke voornamen. Ik dacht mannennamen. Ik dacht dat het de mannen zijn. Ik dacht het ook. Prima. Het was een beetje 50-50, dus we hebben het op mannen gehouden. Want we wisten er genoeg te noemen. Gio. Pablo. Leonardo. Pablo Piccolo. Dit is toch meer dan genoeg zo? Nee, het ging maar door. Nou, prima dan. Maar ja, dat zou je altijd zien. Het is Wie is de Mol? Ellie, Patrick. Jullie gaan vanavond genieten van de Toscaanse keuken. Maar jullie niet alleen. Jullie medekandidaten zijn nu een lijst met Italiaanse voornamen aan het samenstellen. Zij moeten proberen om al die mensen vanavond aan het diner te krijgen. Oh, wow. Ennio. Ennio Morricone. Paolo. Paolo. Jullie gaan de tafel schikken. En jullie moeten inschatten welke gast daadwerkelijk aan het diner komt. Daar mogen jullie geld op inzetten. Jullie mogen maximaal €2000 verdelen over de namen op de lijst. Als er een gast komt waar jullie geld op hebben ingezet, dan gaat dat bedrag de pot in. Maar komt die gast niet opdagen, dan trek ik die inzet af van het totaalbedrag dat jullie vanavond verdienen. Was dat er? Ja, dat is wel pittig, ja. Ja. Ik Oké. wens jullie heel veel succes. Dankjewel, we gaan het nodig hebben. Oh. Ik wil jullie uitnodigen om vanavond hier om 7 uur met elkaar te dineren. En met alle mensen op deze lijst. Oh, wat leuk! Ja, sorry, ik ben enthousiast. We moeten al die mensen gaan vinden. Jullie krijgen zometeen 3 kwartier de tijd om al die mensen te vinden. 3 kwartier. Maar dat moeten we met z'n allen doen, anders zitten we dadelijk... Waarom moeten we er ook weer zo'n lange lijst maken? Ja, dat gaat toch never, nooit niet lukken. Gratissimo. We verlaten het restaurant en het is tijd om groepjes te maken. Ik was natuurlijk heer en meester van dat papiertje. Dus ik vond ook dat ik mocht beslissen hoe het werd verdeeld. We schuren hem in 3 delen af, 3 groepjes. Oké, ik heb 3 lijsten. Ik heb 1 hele heftige. 2? Die moet naar Tina. Kom maar. Dan Twee hebben we groepjes? Peggy en Horus. Ja. Nadja, Tycho, Nicky. We hebben Nou. Fabrizio. Succes, jongens. Perfect. Eitje, kom. Zullen we eerst even de namen? Ja. Want waar denk je aan een Italiaanse naam? Is dat Nou, ik Michelangelo? denk dat we het vooral even moeten gaan hebben over de strategie. Want we hebben geld? €2000. Hoeveel geld willen we gaan inzetten? En gaan we in grotere bedragen of gaan we in kleinere bedragen? Ja. Hoeveel risico gaan we nemen?
Het maximale bedrag is €200. Dan heb je nog €150 en €150. Dus dan kan je denken van nou, een Michelangelo komt misschien niet heel vaak voor, doen we er €50 opzetten. En zo kunnen we de €2000 verdelen. Zullen we eens even kijken hoe we €1000 kunnen verdelen? Ja? Of wat voor naam? 1000 beginnen? Om even gewoon te beginnen. Kijken wat voor naam. Deze twee mannen hebben honger. Nee, Kom. En we waren nog geen 100 meter bij die trattoria vandaan. En er stonden 2 oude mannetjes een beetje te smoezen bij de kerk. Come si chiama? Io. Sì? Rocco. Rocco. Rocco? Rocco? Io. Signor? Io Roberto. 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 Maar misschien staat hij wel op de lijst van die anderen. Nee. Oh, Roberto? Rocco wel. Hier, wel, Rocco en Roberto. Bingo, want die stonden allebei op ons lijstje, dus we hadden een duo. We are organizing a dinner sitting in a tonight. game and we're looking for the man on the list. And we give a free a meal. Het is ook al goed als je gewoon even 5 minuten komt en even een wijntje doet. Dan telt het in ieder geval mee en hebben wij weer een vinkje bij jullie namen. Okay, at 7, cool. we will see you. Buonasera. What's your name? Andrea, why? Andrea. Yeah? Ooh, not this one. What's your name? Federico. Ah, and what's your name? Hello, sir. What's your name? That's your name? Okay, thank you. Bye. Zo deze niet. Do you have a friend called Mario? No. Do you have a friend called Stefano? No. Luigi? No. Eduardo? No. Pedro? No. Okay, Antonio? No. Okay, Fabio? Grazie mille. Yeah. Fabio, is he close? It's not here. No. Great, no. okay. En ik bedenk me, oh, dit kan nog best soms heel moeilijk gaan worden. Alejandro. Wat is dit, jongens? Ze hebben alleen maar je mannennamen. Antonio, Luca, Silvio. Is dat ook een Tina? Mario. Het zijn alleen maar mannen. Het bleken allemaal voornamen van mannen te zijn. Dat vond ik er opmerkelijk, want ik had niet de indruk dat dat de bedoeling was. Do you live here? No. Not anymore. Do you have friends here? Yeah. We're Do you have looking, friends with those names? we're looking Fabrizio, for people with Giacomo, this name. Giacomo, Gianni. Gianni used to live there. He was the priest there before. Ooh, the He doesn't priest. live here anymore? No, he's the priest in another town. Dus oké, nee. Gianni. Is ook al heel erg gangbaar, hè? Mario. 100? Ja. Zullen we er €50 bij zetten? Ja. Leonardo? We hebben hier nog helemaal niets in gezet, hè? Zullen we daar gewoon €200 op zetten? Zullen we nog €100 bij Giovanni zetten? Zullen we nog 1 keer gokken? Op 1 naam? Ja, is goed. Zeg Kan, maar. hè? Ja? Ja, ik roep maar wat. Nee. En wat denk je dan aan? Ellie was wel iedere keer degene die zo dat geld er zo opgooide. Dus die zat er voor mijn gevoel wel lekker in. Maar ook dat ik dacht van, oké. Nog 1 keer 200? Op een gegeven moment komt er een auto langs met een mannetje erin. En Ron die holt daar achteraan, die houdt die man tegen met zijn auto. Your name is Michelangelo. Kom even. Ja. Ja? De man heet Michelangelo. Echt? Oh! Wie heet hier nou Michelangelo? Dat is gewoon in onze fantasie van zo'n echt typisch Italiaanse naam. Maar niemand heet echt zo. Would you help us? Because we look that name over there. Would you do that? Trattoria Ossana. Osenna. Trattoria Osenna. Antonio, do you want free dinner and free wine? It's free. Come on. Antonio, come with us. We love you, man. Come on, Antonio. We love you, man. Yes, Antonio. Antonio, come. Come here. Eindelijk, we hebben iemand die mee wil. Jeetje. This is Darius? Dario. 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 We don't have that name. No. But he is willing for a free dinner, maybe to take one of our names. And then they can have a free dinner. And she will have also food. Ja, laten we het proberen. Ja? Als wij gewoon zeggen tegen hem dat hij zo heet en hij meldt zich daar aan, er is niks mee aan de hand. Dat moet gewoon kunnen. So, can you say your name is Mauro. Mauro? And then you will have dinner with us tonight. For free. For free. Ja? Thank you very much. Ja, en als je dan eenmaal op gang bent, dan, ja, dan ga je daarin mee. It is Alex. You're Alessandro. See? See? Just Yes, go there yeah. and they will say I'm Alessandro and it's Alessandro. fine. Hello. Buonasera, Ellie. What's your name? Antonio. But what if your name for tonight is Pedro? Pedro. Yes. Because if your name is Pedro, you have free dinner, free wine. Roberto. Ik heb hier Roberto.
You can say your name is Giovanni over there. If you want, I can. Yes. Joh, zeg gewoon dat je Giovanni heet. Rino Italiano. But we don't have the name. No, Rino. But what if your name for tonight is Valentino? It's in the street, Osana? Trattoria Osana. Ja, zie. Ja. Er zitten best wel wat mensen, hoor. Ondanks het lege dorp op zo'n maandagavond hebben wij toch behoorlijk wat mensen bij elkaar gekregen. Buonasera. Hey, ze zitten er. Hallo. Of ze nou allemaal de juiste naam hadden, dat weet ik ook niet. Maar ze zaten er wel. En dat was gezellig. Dus je zit daar met je wijntje, met z'n tienen, met al die mensen om je heen. Maar wat was nou precies de opdracht? En dat werd pas duidelijk toen Rick weer binnenkwam. Ah, daar zijn we hebben. Hey, Rick. Kandidaten, jullie hebben behoorlijk wat mensen naar binnen weten te halen. Ja. Dat jullie in het spel niet terugdeinzen voor een leugentje of twee, dat vind ik niet erg. Oh. Maar dat jullie de lokale bevolking hebben aangezet tot list en bedrog, dat gaat een beetje ver. Zie je nou? Dus naam waarmee gefraudeerd is, tellen we vanavond niet mee. En er is natuurlijk één iemand die enorm in zijn vuistje lacht. En dat is de mol. Ellie en Patrick hebben geld ingezet op een aantal namen. In de hoop dat jullie die binnen zouden halen. Ja. Daarmee hebben ze vanavond €500 verdiend. Maar ze hebben ook €750 verloren. Huh? Dat betekent dat er €250 uit de pot gaat. Meneer de penningmeester. Hoe dat? Mag ik van u €250? Ja, dat is natuurlijk een hele trieste uitkomst. Wat er gebeurd is, Patrick en ik kregen de mogelijkheid om €2000 in te zetten bij de voornamen van de Italiaanse mensen. Maar we kozen ervoor om niet €2000 helemaal in te zetten. Vervolgens winnen we €500, maar verspelen we €750. Omdat ik begrijp dat jullie buiten mensen onder valse namen naar binnen hebben laten gaan. Wie? Er is iets ontstaan en dat is niet slim geweest. Ja, dat is natuurlijk... Het is Wie is de Mol. Je moet niet piepelen met Wie is de Mol. Het Toscaanse diner was een gezellige afsluiting van de eerste dag. Maar vergis je niet, de kandidaten staan op scherp. Ze willen deze tweede kans om de mol te ontmaskeren goed benutten. En niet opnieuw in dezelfde valkuilen trappen. Goed advies van een deskundige kan dus geen kwaad. Al zal de mol er alles aan doen om achter de rug van de kandidaten om het spel te saboteren. Welkom in het kasteel van Poppy. Bij de volgende opdracht kunnen jullie veel geld voor de pot verdienen. €2500. En je kunt bijzonder waardevolle informatie vergaren. Want boven staat iemand op jou te wachten. Iemand die weet hoe een mol te werk gaat. En die jou belangrijke inzichten kan geven over hoe je dit spel kunt spelen. Als je zo meteen naar boven loopt en de zaal ingaat, kom je langs kostbare bakjes.
Daar zou je een blik in kunnen werpen. Maar je mag nog niks pakken. Luister vervolgens goed naar het advies. Ik zag 5 bakjes staan op een rij. En aan het eind daarvan stond iemand met zijn rug naar mij toe. Het enige wat me te doen stond was gewoon langs die 5 bakjes lopen en kijken wat daar dan in zou zitten. En dat was meteen bij de eerste raak. Een groene vrijstelling. Het tweede bakje, daar lag een joker in. Het derde bakje een biljet van €250. Het vierde bakje ook een biljet van €250. En het vijfde bakje was leeg. Dus ik loop verder. En aan zijn silhouet had ik al vermoeding. Wacht eens even. Natja. Hallo. Sigro. Rick. Hoi. Ellie. Ron. Rick. Welkom in het kasteel van Poppy. Ja, het is mooi. Bij de volgende opdracht zouden jullie €2500 voor de pot kunnen verdienen. En je kunt bijzonder waardevolle informatie vergaren. Dat is fijn. Een van mijn favoriete mollen, Kees Tol. 1000 dingen schieten door je hoofd. De mol heeft maar één doel. En dat is de stand van de pot zo laag mogelijk houden. Dat doet de mol door opdrachten te laten mislukken. En door jouw spel als kandidaat te saboteren. Stiekem. Achter je rug om. Als kandidaat wil je natuurlijk niets liever dan de mol ontmaskeren. De laatste keer ging dat niet zo goed. Dus nu ben je extra gebrand om dat wel te laten lukken. De grote vraag is natuurlijk, hoe? Buongiorno. Horace. Hallo. Nicky. Hi. Patrick. Ja. Peggy. Tina. Ja, Rick. Boven staat iemand op jou te wachten. Iemand die weet hoe een mol te werk gaat. Die jou belangrijke inzichten kan geven over hoe je het spel kunt spelen. Jeroen, je mag hetzelfde pad weer teruglopen, maar je hebt 2 regels. Je loopt vooruit en komt nooit meer terug. Regel 2. Je mag maar 1 keer iets uit een bakje pakken. Succes. Ik hoefde eigenlijk niet eens te kijken naar al die bakjes. Ik was gewoon meteen naar de laatste toe, want daar ligt die groene vrijstelling in de pocket. Hoe heb ik zo stom kunnen zijn? De mol saboteert het spel achter je rug. En de groene vrijstelling, die was verdwenen. Als je straks naar boven loopt en de zaal ingaat, dan kom jij voorbij kostbare bakjes. Daar zou je in kunnen kijken. Maar je mag nog niks pakken. Akkoord. Je moet gewoon nuchter blijven denken. Je gevoel volgen. Dit zijn altijd de hele heftige spelletjes. In bakje 1 een vrijstelling. In bakje 2 een joker. Bakje 3 en 4 allebei een biljet van €250. En het laatste bakje was leeg. Oké, even terugkijken. 5 bakjes. Leeg, 250, 250. Joker, vrijstelling. Dus maar even afwachten wie ik tegen ga komen als ik daar ga staan. Thomas. Wat leuk dat je er bent. De mol heeft maar één doel.
de stand in de pot zo laag mogelijk te houden. Door opdrachten te laten mislukken? Door jouw spel te saboteren. Stiekem. Achter je rug om. En er staat dan Miluska. Ik vind haar de allerbeste mol ooit. Op de Filipijnen was jij de laatste die afviel. Zij heeft zo'n goede kop. Zo'n goede actrice. En het was ook zo'n goede mol. Inge Ibermurg. Op de Dominicaanse Republiek moest je al als derde het spel verlaten. Tunnelvisie is jou niet vreemd. Thomas Kammert, een oude mol. Jij bent gewoon naar Italië gekomen om mij iets te vertellen. In Thailand moest jij vlak voor de finale het spel verlaten. Kim Pieters, een mol. Maar om echt goed te kunnen zien en horen, heb je meer nodig dan alleen je oren en je ogen. Of ze mij wilde helpen of niet, dat weet ik niet. Blijf vooral open, nieuwsgierig, tegendraads en heb geduld. Ron, jij moest de vorige keer als eerste het spel verlaten. Nog voordat je de andere kandidaten had ontmoet. Je hebt je voorgenomen om dit keer langer in het spel te blijven. Ik krijg voor de tweede keer een kans om weer terug te komen in het spel. Dat is fantastisch. Dus ik hoop het echt beter te doen dan de laatste keer. Je wil iets meer achterover gaan leunen. Minder je best doen om de opdracht tot een goed einde te brengen. Maar ben jij in staat om afstand te houden? Tycho, wederom wil jij dat de anderen denken dat jij het bent. Mijn collega. De mol. Dubbelspel, dat wil ik spelen. Je mag zo dezelfde weg teruglopen. Maar er zijn 2 regels. Je loopt vooruit en nooit meer terug. En je mag uit 1 bakje iets pakken. Succes. Toen liep ze weg. Ik was helemaal lost in translation. Wat moet ik nou doen? Het eerste was leeg. Dat is niet interessant. €250. Hallo, ik ging voor die laatste bak. Kijk, doe hem gewoon. Groene vrijstelling. Ik wist het. Maar het is leeg. Ik heb niks. Ik heb niks meegenomen. Hebberig als ik ben, dacht vrijstelling. En ik keek erin. Hij is weg. Ja. Dus hij was eruit gehaald. Dus had ik dat kunnen zien? Had ik me om moeten draaien? Ik heb een klein beetje de pest in. Want ik wist eigenlijk wel dat die vrijstelling weg zou zijn. Want zo werkt de mol achter je rug om. En ik heb onvoldoende naar mijn gevoel geluisterd. Ik had die joker moeten pakken. Maar daar heb ik van geleerd. Dat gebeurt me niet meer. Ik ga natuurlijk voor de groene vrijstelling. Tuurlijk. De joker. En toen dacht ik, ja, als ik nu doorloop, heb ik die vrijstelling. Dan zit ik gewoon in de tweede aflevering. En toen dacht ik, we zitten in Wie is de Mol? Blijf geconcentreerd. Pak wat je pakken kan. Want als er straks niks meer in zit, je kan niet meer terug. En inderdaad, bakje leeg. Lekker hoor. Eetzaal, denk ik, waar de ridders hebben gegeten. Of the mother of all dragons. Dat zou wel kunnen. En aan het einde van die zaal staat een man met zijn rug naar me toe. Kees Tol. En Kees Tol is de mol van seizoen 13. De mol heeft maar 1 doel. De stand van de pot zo laag mogelijk houden. Door opdrachten te laten mislukken. Jouw spel te saboteren. Achter je rug om, stiekem.
Dat er iets zou gebeuren, dat wist ik zeker. Maar wat, geen idee. Joris, hou je ogen open. Spel je spel. Je eigen spel. Je gaat je niet opnieuw blind staren op één persoon. En je trapt niet in de val van de mol die zich van de domme houdt. Jij gaat spreiden. Jij maakt jezelf graag verdacht. Maar maak je het hierdoor moeilijk genoeg voor de mol? Luister goed. Kijk goed om je heen. Vertrouw erop dat jij weet wat je moet doen. Ik wil het gewoon beter doen dan de vorige keer. Ik ga nu wat meer mijn hoofd erbij houden in plaats van mijn gevoel. Je krijgt een heel verhaal en ik denk alleen maar wat ga ik doen? In je hoofd gaat allemaal... Oh god, ik moet zo meteen een keuze maken, maar wat voor keuze? Ik liep natuurlijk naar het laatste bakje. Omdat ik dacht, daar zit die groene in. Ik ging voor dat eerste bakje met die groene vrijstelling. Die vrijstelling is van mij. Het is zo stom. Oh, wat stom. Dat bakje was leeg. Schijnbaar heb ik nog steeds niet geleerd hoe Wie is de Mol werkt. Als de mol achter mij liep, dan heeft hij waarschijnlijk de bakjes verwisseld. Dus ik besluit om een random bakje te pakken. Ik was blij met de €250, want er zat iets in. De volgende is een joker en de laatste is een vrijstelling. Ben je hebberig en loop je door en kom je misschien met niks? Of neem je verliefd wat nu naast je ligt? Ik loop door naar de laatste box en I was right. De box is leeg. Nog voor 1 keer trots op mezelf zijn. Baby, I'm a winner. Jeetje, wat een dag. Wat is er bij jou gebeurd? Wie heb jij gezien? Ik vraag me af of we allemaal hetzelfde hebben gezien ook. Jij ook? Ik heb een oud mol-kandidaat gezien. Uit een ander seizoen. Een oude mol? Ja. Ja, ik ook. Ja, dit was echt een hele grote mindfuck. Wat zei ze dan? Wat zei hij dan bij jou? Nou, dat de mol achter je rug werkte. En volgens mij was er ook iets achter mijn rug aan de hand. Ja. Heb je gekeken? Daar heb ik nog spijt van. Daar heb ik ook nog spijt van. Wat heb je gepakt? Ik heb alle bankbiljetten weggepakt die erin slagen. Nee, ik heb de joker gepakt. Dat heb jij toch ook gedaan? Dat zeg ik niet. Ik heb geld. Daar ben ik niet zo heel blij mee. Maar dat weet niemand. Dus wat ga ik doen? Ga ik iedereen vertellen dat ik een joker heb? Ik denk dat dat het beste is. Heb je wat gepakt? Eerst wat bij jou was. Ik heb wel iets, ja. Je hebt het gepakt. Ik heb iets, ja. Een joker. Ik wil eigenlijk liever niet zeggen wat het is. Ellie die vraagt veel, maar vertelt weinig. Als zij vraagt, dan wil ik wel een antwoord geven, maar dan wil ik ook een antwoord van haar. En jij? Is het jou gelukt om iets te pakken? Ga ik dat nu nog vertellen? Nee, ik heb wel het goed verteld. Nee, jij hebt het niet verteld. Ik heb het geraden. Het idee dat er onze mol 5 meter van mij vandaan heeft gestaan. Ik had alleen maar dit hoeven doen. Dat weet ik niet, maar Nee, dat voel je. Toch? De beweging, ik voel me het ook. Ja, toen is onze mol van dit seizoen, die stond achter ons. Hè? Gelijk. Ik hoorde meteen. Ik voelde het en ik dacht van, ga ik nu omkijken? Dat heb je bizar. Niets is wat het lijkt. Het is tijd voor de test. 20 vragen over de identiteit en het gedrag van de mol. Degene met de meeste fouten moet het spel verlaten. Behalve de mol. Die hoeft nooit naar huis. Op dit moment verdenk ik iedereen nog. Er zijn nog te veel mensen in dit spel om 1 iemand te kiezen. Dat is niet slim. Maar er zijn wel een paar mensen waarvan ik denk, hier zou het wel echt heel goed kunnen zijn. Dat is een Tina, dat is ook een Nadja, Tunnelvisie.
is levensgevaarlijk in dit spel. Er is een aantal mensen dat ik verdenk, waaronder mijn proefroomie Nicky. Niet omdat ik haar echt op heel veel verdachte acties heb kunnen betrappen, maar wel op het feit dat we natuurlijk in de allereerste opdracht op zoek moesten naar spiegels. En ineens viel het kwartje bij mij, spiegels. Nou, als Ron de Mol is, zou het echt super knap zijn. Maar hij spreekt ook wel erg vaak uit dat hij niet naar huis wil. Iets te vaak. Maar ja, dat kan ook weer juist erover nadenken, kan het een tactiek zijn. Maar dan doet hij het wel echt heel goed. Ik ga proberen om zoveel mogelijk te spreiden. Dat hoor je ook altijd, doe dat nou, dus dat doe ik ook. Op 5 mensen. Op Tycho, op Becky, op Tina, op Horace en op Nicky. Ik verdenk Tycho omdat Tycho Tycho is. Tycho komt met alles weg. Tycho is all over the place. En je weet nou nooit wanneer Tycho echt is of wanneer hij een rol aan het spelen is. In die eerste aflevering moet je het gewoon op je buik doen. Er is niet heel veel informatie. Je moet gewoon heel goed gaan kijken wie raar doet, wie anders voelt. Mijn verdenkingen. Verdenkingen die ik op mijn verstand heb gebaseerd, maar vooral ook op feiten. Ik ben gaan kijken wie saboteert, wie doet dingen. Maar ben ook gaan kijken van, saboteert diegene niet een beetje te veel? Ligt dat er niet te dik bovenop? Ik heb denk ik wel een top 3, waarop op 1 Horace staat, op 2 Tina en op 3 Ellie. Ellie lust, niet zozeer omdat ik vind dat ze verdachte dingen doet, maar het zou zo'n goede keuze zijn om haar de mol te laten zijn. Nou, als ik iets geleerd heb, is het dat je uiteraard zeker niet in de eerste test al je kruid verschiet, maar dat je gaat spreiden met het invullen van de test. Ik zal in ieder geval op 4 mensen gaan inzetten. Ellie Lust, die zit gewoon keihard te liggen. Die stond voor een spiegel met de tekst, ik leef mijn droom. En ze zei, ja, ik heb dat gezegd en dat zou ik maar kunnen zeggen. Maar Ellie, je liegt, want dat is namelijk mijn tekst. Gisteren stonden jullie oog in oog met oud-mollen. En die vertelden jullie hoe je een mol kunt ontmaskeren. Maar zijn jullie daar iets wijzer van geworden? Er is geld gepakt. En er zijn troeven in het spel gekomen. Wat voor gevolgen heeft dat voor de testresultaten? We gaan het zien. De eerste executie. Horace. Gefeliciteerd. Lekker, jongen. Gefeliciteerd. Dankjewel. Nicky. Lekker, lief. Ron. Heel graag. Yes, Ronnie. Ah, he did it. Ja,
You did it, man. Die heb je mooi binnen. Toch? Ja. God, jezus, wat een spel is dit. Tina. Jammer voor Tien. Ik ben gewoon een hele slechte spreider. Nou, ik denk niet dat ik alleen spreek als we echt van je hebben genoten, Tien. Jammer joh, dan moet je weer een andere roomie gaan zoeken. Ik ben gewoon niet geschikt voor dit spel. Nou. Tina. Ja, Rick. Ik zie ongeloof in je ogen. Nou, ik heb gespreid. Ik moet het even laten bezinken. Want Ja, tuurlijk. Ja, snap ik. Dit had ik echt niet verwacht. Nee. Hoe kan dat nou? Ja, felicita. Buongiorno. Is ze jarig? Kijk, ik ben zoals ik ben en ik kan er niks aan veranderen. Maar wie is de mol? Als er een Wie is de Drol-editie komt... ik hoop dat de regisseur erover na wil denken... om echt een flapdrolle loser- en misfit-editie te maken... dan ben ik erbij. Ik denk dat niemand aan twijfelt om Tina de Bruin uit te nodigen. Vertrouw erop dat jij weet wat je moet doen. Bedankt in ieder geval. Graag gedaan en ik wens je een hele goede reis. Ja, dat zal wel. Dat zal het dramatisch worden, maar goed. Dankjewel. En veel plezier. Ja. Gaat goed komen. Oké. Tot ziens, je mag Ja, kant. ja. Dag. Dag. Oh, dit wordt de langste 2 kilometer van mijn leven. Dat red ik even niet, hoor. Rechts, rechts, rechts. Nee, dat gaat niet fouilleren. Wij gaan wel We gaan fouilleren. niet fouilleren. Wij gaan wel fouilleren. Rook, lampjes. Is dit de laseropdracht? I shot someone. Deze kan voor jullie zijn. Shit. Nog meer Wie is de Mol? Luister dan iedere zondag naar de vernieuwde officiële podcast. Thuis bij Afrotros. De eerste afvaller is bekend. Dat is Tina. Ja, zo vreselijk jammer. We gaan het er nu uitgebreid over hebben op NPO 3 in Moltalk. Zoals Vert Grapperhaus zou zeggen, nu komt het wel heel dichtbij. We zijn er zo meteen. Peter en Jaap met Gijs Groenteman en rapper Dio. Dit was het nieuws, zo op dit net. De jongens van Street Lab zijn terug. Oh nee! Dit keer als ware cupido's. Je nummer. Nee. Want in deze bizarre tijden kan vooral de liefde wel een beetje hulp gebruiken. Met onderling veel gekibbel. Laat jezelf zien. Ijdelheid. Humor en altijd goede bedoelingen. Nu voel je echt wat er is ontstaan tussen ze. Storten ze zich op Love, Street Lab, de liefde. Vanavond bij Caro en CRV op NPO 3.